Het is vrijdag 15 mei. Hartelijk welkom bij Rijnmond Nieuws. Food is hot in Rotterdam. Ruud de Wild, inmiddels ex-DJ, exposeert. En 82-jarige maakt van brandgrensrun een ereronde. En hier alvast kort het weer, Ed Aldus. Zaterdag is het bewolkt. Af en toe kan er een beetje lichte regen vallen, geen grote hoeveelheden. Eind van de middag en avond klaart het vanuit het westen weer op. Dan is het overal droog. Temperaturen, ze blijven aan de lage kant. Een graad of 15. En er waait een matige en aan zee vrij krachtige westenwind. Foodfestivals zijn helemaal in. In Rotterdam worden dit barbecue-seizoen minimaal 10 evenementen gehouden, waarin eten en drinken centraal staat. Van exclusieve biologische saladbars, zelfgebrouwen speciaal biertjes tot ordinaire hamburgers. Het eerste festival is dit weekend in het Vroezepark in Rotterdam. Trek heet het en daar is verslaggever Justus Kooijman nu. Justus, gisteren is het festival begonnen. Toen was het heel erg druk. Mensen werden zelfs weggestuurd. Hoe is het nu? Ja, weer heel erg druk. Wel gezellig druk moet ik eigenlijk zeggen, maar je ziet het terrein loopt behoorlijk vol. Ook bij de ingang zie ik toch wel mensen in de rij staan. Het is inderdaad nog niet zo dat de ingang gesloten moet worden. Dat was inderdaad gisteren het geval. Dit terrein is ongeveer geschikt voor 4000 mensen. Nou, die kwamen gisteren massaal hierop af. Het was natuurlijk hemelvaartsdag, het was ook lekker weer. Dus toen heeft de beveiliging gezegd, we moeten echt het terrein even dicht doen, anders wordt het te druk. Dan kunnen die kraampjes het niet meer aan. Maar het ziet er naar uit dat het weer een drukke dag gaat worden, inderdaad. En waar komen al die mensen op af? Wat is er zo bijzonder aan het festival daar? Ja, het is de eerste keer dat dit festival in Rotterdam aanwezig is. Trek heet het dus. Je ziet 40, je ziet het al een beetje op de achtergrond, je ziet 40 trucks, kan je het zeggen. Food trucks die zijn naar Rotterdam gekomen, hier naar het Vroezepark. Nou, die hebben allerlei verschillende soorten eten, van pizza's, poffertjes, gehaktballen, van alles en nog wat. Ja, en voor de rest kan je zeggen, is het ook weer niet zo heel bijzonder, want er is nou geen uitgebreid theaterprogramma of andere programma. Mensen vinden het eigenlijk gewoon heel gezellig om met elkaar wat bijzonders te eten, een biertje te drinken. En ja, het geluk is, het zonnetje schijnt. Ik denk dat het komt omdat het laagdrempelig is. Het is voor de hele familie. Het is ook wel een beetje bewust, maar het is met name ook heel gezellig. En ik denk dat dat de speerpunten zijn waarom het een succes is. Ja, eigenlijk geen idee. Het is een beetje van wat de boer niet kent, vergeet hij niet. Maar ik denk dat de boer gewoon ondertussen steeds meer kent. En men staat er gewoon wat meer open voor. Maar echt mijn vinger erop zou kunnen leggen, zou ik niet weten. Misschien willen mensen gewoon weer lekker buiten eten. Dankjewel, Justus Kooijman. En dit festival duurt nog tot en met zondag. En straks in Rijnmond Nieuws. De 82-jarige Joop Ruter maakte als 7-jarig jongetje het bombardement op Rotterdam mee. En gisteravond liep hij mee in de brandgrensrun. Goed, hè? Hey. Hey, hartstikke goed. Klasse. Heel goed gedaan. Super. En goed gegaan? Ja. Klaar, hoor. In het Schielandshuis in Rotterdam is vandaag voor het eerst de Pim Fortuyn-prijs uitgereikt. De winnaar is hoogleraar en columnist Afshin Elian. De prijs is bedoeld voor opiniemakers, politici of bestuurders die het gedachtegoed van Pim Fortuyn uitdragen. Afshin Elian. Elian schrijft voor het tijdschrift Elsevier en is hoogleraar aan de Universiteit van Leiden. De jury van de Pim Fortuyn-prijs, met onder meer Rita Verdonk, Joost Eertmans en Martin Fortuyn, roemen Elian om zijn moed en heldere taalgebruik. Juist in deze tijd is buitengewoon van belang om moedig te zijn. Natuurlijk binnen de grenzen van de wet moet je opinies uiten. Ik bedoel, je moet niet oproepen tot geweld of jihadisme. Maar voor de rest is het heel belangrijk dat de maatschappelijke vraagstukken scherp en markant worden aan de orde gesteld. Andere genomineerden waren onder meer Ronald Seurissen en cabaretier Hans Steeuwen. Het is de bedoeling dat de Pim Fortuyn-prijs elk jaar wordt uitgereikt. Een winkel met alleen maar ukuleles. Die bestaat sinds 5 jaar in Rotterdam. Maar hoe bijzonder en sympathiek ook, het ukuleleparadijs in Nieuw-Krooswijk moet eind deze maand de deuren sluiten. Initiatiefnemers Eveline Ketterings en Marcel van der Zwet moeten hun pand met 200 ukuleles ontruimen omdat ze de huur niet kunnen betalen. Toen wij 5 jaar geleden begonnen, was er in geen enkele muziekwinkel waren er meer dan 2 ukuleles te vinden. En dat waren dan
meestal twee hele slechte. Eigenlijk wil je dan het liefste dat wat wij hebben gemaakt. Dus dat je ergens een winkel binnenkomt waar echt ongelooflijk veel ukuleles aan de muur hangen. Waar je, oh, mag ik die voelen? Oh, mag ik die voelen? Oh, mag ik die? En oh, het is leuk en het is leuk. En ja, en dat was er gewoon niet. En ukuleles waren ook best wel heel moeilijk te verkrijgen toen. Het is heel leuk, want ukulele spelen is ontzettend makkelijk. En daarmee kun je, zelfs als je niet heel muzikaal bent, kun je heel makkelijk zelf gewoon al liedjes spelen. Met één akkoord speel je al een liedje. De afgelopen jaren mochten Marcel en Evelien kosteloos gebruik maken van het pand van Woonstad, omdat het toch gesloopt zou worden. Maar die plannen zijn veranderd, dus wil de verhuurder nu een reguliere huurprijs ontvangen. Maar dat kan het ukulele paradijs niet opbrengen. Als je 5 jaar een ukulelewinkel hebt waar je gewoon helemaal niks mee verdient, dan ben je er een beetje zat hoor. Maar aan de andere kant is het natuurlijk heel jammer om al die mensen die er hier zo van houden, om die teleur te stellen. Helemaal over en uit is het nog niet, want er zijn toekomstplannen. Nou, we willen waarschijnlijk in een woonwagen verder gaan. Alleen die woonwagen die moet nog even opgeknapt worden, dus dat gaat niet alle minuut gebeuren. Dus we hebben denk ik even een pauze nodig. Ervan overtuigd zijn dat muziek een ontzettende verrijking van je leven is. En ook van jullie leven. Ja, onmisbaar. Maar eind deze maand is het dus voorlopig. Hij werd bekend als DJ bij Radio 538 en bij BNN en maakt ook al vele jaren naam als kunstschilder. Ruud de Wild. Al van jongs af aan maakt hij schilderijen. En nu hij afscheid heeft genomen van Radio 538, heeft hij daar waarschijnlijk ook veel meer tijd voor. Een deel van zijn collectie exposeert hij deze week in LP2 in Rotterdam. Omdat ik tekenen saai vind en met verf, verf is groot vaak, hè. Grote doeken, vind ik leuk. Mooi, doet me wat. Altijd teksten, altijd letters. Ik kom uit een grafisch gezin, dus het is mij met de paplepel ingegoten. Dus ja, ik weet niet beter. Maar het kan van alles zijn. Het kan een mooi liedje zijn of teksten die ik tegenkom. In de metro, tram, luchthavens, op de markt. Trots, nou wat ik echt heel vet vind van deze serie is De Rotterdam, want die gaat over Rem Koolhaas. Remmet, zoals hij officieel heet. En ik ben een enorme fan van hem. En ik vond het wel leuk, omdat normaal is dat het liedje, maar dit is de architectuur die voorop staat. En omdat hier de locatie, is natuurlijk fantastisch, in LP2, als je hier naar buiten loopt, 2 meter verderop, daar staat De Rotterdam. Een van de mooiste bouwwerken van Nederland, vind ik. En als ik nou een echte Ruud de Wild in huis wil, hoeveel kost dat dan? Dat ligt eraan. Of je een 7-druk neemt of een heel groot doek. En dat, ik weet eigenlijk niet, moet je bij zo'n kunstmanier hier zijn. Ja, Ruud wil het dan zelf misschien niet zeggen, maar wij hebben even gegoogeld. En een echte De Wild kost een paar duizend euro. De expositie is nog tot aanstaande woensdag te bezoeken en de schilder is zelf ook steeds aanwezig. Iedere wereldstad heeft ze, open bussen waarmee toeristen door de stad worden gereden. En Rotterdam kon dus niet achterblijven en sinds kort kun je een tour maken met de Cabrio-bus. Toeristen worden in een uur tijd langs de hotspots van de havenstad, zoals de Markthal, het Centraal Station en het Oude Delfshaven gereden. De tour begint bij de Euromast en bezoekt dan enkele bekende hotspots uit Rotterdam. Zo wordt er langs de Erasmusbrug, het Centraal Station en de Mevlana-moskee gereden. Deze bus maakt hartstikke mooie toertjes van een uur. We starten en stoppen op de Parkhaven. En we proberen in een uurtje tijd heel veel kleuren van Rotterdam te laten zien. We gaan naar noord, we gaan naar west, we gaan naar zuid. Ja, een stukje centrum pakken we aan en we proberen veel te laten zien. Rotterdam staat steeds meer op de kaart. We worden in alle grote magazines worden genoemd als the place to be. Ja, dan kan zo'n bus gewoon niet missen. De bus is aardig gevuld en vandaag zijn het vooral Hollandse toeristen. Mijn schoonvader werd onlangs 80 en we hebben hem cadeau gegeven een dagje uit naar Rotterdam met de hele familie. Ja, deze rondtour geeft toch een mooi beeld over alles wat je niet lopend kan doen op een dag. Nou, ik vind dat stukje van de haven vind ik erg mooi. Bij de Erasmusbrug, Hotel New York. Jaren geleden dat ik hier was, maar nu is het weer gezien. Wat vond u het mooiste?
Het mooiste vond ik bij de Erasmusbrug. En die toren die je daar hebt. Vandaag schijnt de zon, vaak niet dan. Ja, no roof, no rain. So, dus wanneer het regent, doe hem lekker dicht. Is mooi weer, zet hem lekker open. Wordt de bus nog groter? De bus wordt niet groter. We hebben nog wel nog een busje. En als het seizoen nou lekker aanslaat, dan zetten we er nog een tweede bij. En dan gaan we nog een iets andere tour aanpakken. Maar voorlopig doen we het met deze. Dit weekend staat de laatste speelronde van de Eredivisie op het programma. En de vraag is dan, wordt het ook de laatste wedstrijd van Feyenoord dit seizoen, Ruud? Nou, dat is te hopen van wel. Dan moet Feyenoord komende zondag in Zwolle tegen PEC Zwolle winnen. Als het dat doet, is het derde. En dus definitief op die derde plaats geëindigd. Heeft het rechtstreeks plaatsing voor Europees voetbal binnengehaald. Mocht Feyenoord niet winnen, ja, dan wordt het een heel ander verhaal. Dan is het afhankelijk van wat AZ en Vitesse komende zondag doen. Kortom, het kan zondag een spannende dag worden. Onnodige spanning, want Feyenoord heeft de laatste weken natuurlijk heel veel punten verspeeld. Bijvoorbeeld afgelopen maandag in de eigen Kuip, toen het met 4-1 onderuit ging tegen Vitesse. En die nederlaag, ja, daar heeft de trainer van Feyenoord wel even last van gehad. Zeker de dag erop. Ja, dat was een vervelende dag. Een teleurstellende dag, emotionele dag. Zoals dat denk ik normaal is als je zo'n een klap voor de kop krijgt. Want dat gevoel was er namelijk. En de dag daarna, dan ga je gewoon weer door. Want zoals dat misschien een cliché is, maar het leven gaat altijd weer door. 4 wedstrijden en je haalt maar 2 punten bij een club als Feyenoord. Dat is heel normaal dat de druk wordt verhoogd, hoor. En voor mij is dat ook geen probleem, hoor. Zie jij het zich om blijven analyseren. De play-offs nog te doen, als het zover mocht komen? Ja, maar kijk, ook dat is hypothetisch. Ik ga richting zondag en daar is mijn focus op. En daar is onze focus op. En dat is ook het enige wat telt. Dat is aanstaande zondag. En wat verder is, dan moet je... In ieder geval, dat heb ik afgesloten. Hè? In ieder geval, daar heb ik me van afgesloten ten aanzien van wat nog verder is. En voor mij is zondagmiddag 2:30 en dat is de focus. Inderdaad, zondagmiddag 2:30 PEC Zwolle tegen Feyenoord. Dan wordt ook gespeeld Excelsior tegen AZ en FC Dordrecht tegen Ajax. En alle drie de duels natuurlijk te volgen op Radio Rijnmond. En dankjewel Ruud trouwens. Zometeen na Rijnmond Nieuws is er FC Rijnmond met Etienne Verhoef. En Etienne, als gast, heb jij iemand die het komend seizoen ook in de Eredivisie te zien is? Ja, Marinus Dijkhuizen, de trainer van Excelsior, is de gast. Zometeen Jan-Dirk Stout zit natuurlijk ook naast hem aan de desk. Ja, die heeft een mooi seizoen, hè? Behalve finale beker. Ze zijn erin gebleven in de Eredivisie. Kortom, met hem gaan we daarover praten. We bespreken ook wat je net zag, wat Fred Rutte allemaal bespreekt bij Feyenoord. Dat gaan we allemaal zometeen doen. En we hebben nieuws over Sparta. Dat over een kleine 10 minuten in FC Rijnmond. Tot zo dus. Hij is misschien wel de meest atletische opa van Nederland, de 82-jarige Joop Ruter uit Rotterdam. Gisteravond was hij eredeelnemer tijdens de Brandgrensrun, een hardloopwedstrijd langs de brandgrens van het bombardement op Rotterdam. Joop, die als 7-jarig jongetje het bombardement meemaakte, werd door de organisatie in het zonnetje gezet. Toen woonden wij in Krooswijk en toen zag ik die vliegtuigen erboven. En het heeft maar een kwartiertje geduurd, hè. Dus alles was zwart. Zijn we teruggegaan, later stond alles nog in brand. Dat was, toen was alles in puin, hè. En dat was verschrikkelijk natuurlijk. Dan zei ik wel eens, ja, die klerenmoffen, dan zeiden ze, ja, Joop, wat is het nou? Je hebt een sponsor, Adidas. Is. Ja, je moet niet met sport moet je dat vergelijken. Dus dan kreeg ik een beetje de pest in, hè. Hier hebben we mij gewoond, Erik. Hier in het grasveldje. Normaal praat ik er nooit over. Hè. Iemand die je mee hebt gemaakt, die praat er niet zoveel over. Je loopt er niet mee te koop, je hebt het meegemaakt bij wijze van spreken. En dan hou je het voor je eigen natuurlijk. Hey. Hey. Hey, hartstikke goed. Klasse. Heel goed gedaan. Super. En goed gedaan. Ja. Klaar, hoor. Dit had ik echt niet verwacht.
die binnenkomst, dan zou je zeggen, hè, daar doe je het voor. Onbegrijpelijk. En onderweg, wat een mens, u, wat een mensen allemaal. Dit leeft echt, zeg. Godsamme. En met deze prestatie van Joop Ruter, 82 jaar dus, zijn we aan het einde gekomen van Rijnmond Nieuws. Meer is te vinden op onze website, rijnmond.nl. Nog een heel prettige dag verder en een mooi weekend. Dag.